Hallo allemaal, Dutchies to be. Hoi, als jij nieuw bent. Ik ben Kim en ik ben jouw nieuwe docent Nederlands. Maar in de video van vandaag ga ik jullie niet per se iets leren over het Nederlands. Ik ga het vandaag hebben over een paar van mijn gewoontes en rituelen. Die door sommigen misschien een beetje raar gevonden kunnen worden. Maar die mij enorm helpen om mijn energie omhoog te tillen, om productiever te zijn, maar vooral om me veel gelukkiger te voelen. En natuurlijk ben ik ook heel benieuwd naar jullie gewoontes en jullie rituelen. Dus als je wilt, kun je die in de reacties delen met mij en met de anderen. Zodat ik misschien ook weer inspiratie van jullie kan opdoen. Nou, voordat ik mijn rare gewoontes ga delen, eerst nog een klein verschil tussen wat een gewoonte is en wat een ritueel is. Een gewoonte is vaak functioneel en praktisch. Dus wat doe je elke dag? Bijvoorbeeld je tanden poetsen, naar je werk fietsen of lopen of met de auto gaan. Je eten opeten voor de televisie. Ja, dus dingen die je elke dag doet, die praktisch zijn, dat zijn gewoontes. En dan kun je goede gewoontes hebben en slechte gewoontes. En een ritueel gaat nog iets verder dan een goede gewoonte. Dit is iets wat je doet wat niet alleen praktisch is, maar waar ook echt een intentie achter zit. Nou, en ik heb dus een paar praktische gewoontes en een paar rituelen waar echt een intentie achter zit. Allereerst heb ik een ochtendritueel. En ik kan iedereen aanraden om een ochtendritueel te beginnen. Alvast een disclaimer. Wat ik doe, dat werkt voor mij. Dus wat ik doe tijdens mijn ochtendritueel, dat zou je ook kunnen doen. Maar je zou ook iets anders kunnen doen. Maar het voordeel van een ochtendritueel is wel dat je niet gewoon de wekker hoort, opstaat, eerst snoezen en snoezen en snoezen en opstaan en als een zombie naar de badkamer gaan of naar de keuken en op de automatische piloot jouw dingetjes doen en naar je werk gaan. Nee, dat zijn dus gewoontes. Maar ik kan je aanraden om echt met aandacht op te staan. Want hoe wij onze dag beginnen, dat bepaalt vaak ook de rest van de dag. Hoe jij je voelt of hoe jij in je energie zit voor de rest van de dag. Als jij bijvoorbeeld opstaat, je had een nare droom of het is heel koud of je voelt je niet lekker en je gaat eruit en op de automatische piloot je dingen doen en je energie is laag, dan is het heel moeilijk om later op de dag weer beter in je energie te komen. Je vrolijker te gaan voelen. Of als je je 's ochtends heel erg haast en super veel stress hebt om op tijd naar je werk te gaan, dan is het heel moeilijk om later op de dag meer ontspannen te worden. Dus wat kun je doen of wat doe ik? Of ik zal eerst delen hoe ik vroeger ben begonnen. Want vroeger had ik geen ochtendritueel. Mijn alarm ging. Ik drukte op snooze. Mijn alarm ging weer, ik drukte op snooze, ik snoesde 2, 3 of soms wel 6 keer voordat ik opstond. Omdat ik het zo moeilijk vond om uit bed te komen. Nou, dit is echt killing om zo je dag te beginnen. Het schijnt heel slecht te zijn om te snoezen. Omdat elke keer word je wakker, je schrikt van de wekker. En dan val je weer een beetje in slaap. Maar een slaapcyclus bestaat uit verschillende stadia. En eigenlijk, als je in slaap valt, is het beste voor jouw lichaam om zo'n hele cyclus met al die stadia te doorlopen. En elke keer als je wakker wordt in het midden, wat je doet met snoezen, dat schijnt super slecht te zijn. Ja, dus ik was al begonnen eerst met een wekker zetten elke dag om 7 uur en niet meer te snoezen. Hoe ik me ook voelde, om 7 uur ging de wekker en ik stond op
Of ik nou moe was, of het nou koud was, of het nou donker was, of ik nou wel of geen zin had. Ik moest opstaan. En de eerste dagen was het een beetje lastig. Maar al snel voelde ik, wauw, eigenlijk werkt dit heel goed. Eigenlijk hou ik meer energie over de dag al over door gewoon niet te snoezen. En dus niet in de ochtend al te beginnen met het gevecht met de wekker en met jezelf. En elke keer dat gevecht in je hoofd. Ga ik nu opstaan? Nee. Ga ik nu opstaan? Nee. Logisch dat ik elke dag hoofdpijn had, omdat ik mijn dag begon met deze vraag 5 keer aan mezelf te stellen. Opstaan? Nee. Opstaan? Nee. Opstaan? Nee. Dit keuzemoment kan gewoon weg. Er is geen keuze. Je wekker gaat, je staat op. Klaar. Tegenwoordig zet ik geen wekker meer. Tegenwoordig word ik elke dag wakker uit mezelf rond 7 uur, soms 7:30, soms 8 uur. Ik heb het geluk dat ik niet op een bepaalde tijd mijn bed uit hoef. Ik ben een ochtendmens, dus ik vind het heel fijn om op tijd op te staan. En ik weet dat heel veel mensen, vooral veel mensen die naar hun werk moeten, waarschijnlijk echt voor 7 uur opstaan, om 6 uur. Dat vind ik heel vroeg en ik ben heel dankbaar dat ik dat niet hoef te doen. Maar nu is mijn biologische klok zo dat ik altijd op tijd naar bed ga en tussen 7 en 8 opsta, ook in het weekend. Gewoon altijd. Dus zonder wekker. Ik word gewoon wakker. En het eerste wat ik dan doe is mijn dankbaarheid uiten. Mijn dankbaarheid uiten, ja, naar het universum of het goddelijke of mezelf of het maakt niet uit. Maar dankbaarheid, dat voelen en dat uiten en in je hoofd zeggen of hardop zeggen, dat maakt niet uit. Maar dat is een van de key dingen die het allerbelangrijkst is wat ik de afgelopen tijd heb geleerd. Wat mij meer energie geeft, meer geluk geeft, door dankbaarheid te uiten op verschillende momenten op een dag. En daarmee te beginnen. Dus of nou je wekker gaat of je wordt uit jezelf wakker, dat maakt niet uit. Maar het eerste, dankbaarheid voelen en uiten. Dat helpt mij in elk geval. En vaak ben ik dankbaar voor de heerlijke nacht. Want ik slaap echt als een roos. En ik heb vroeger jarenlang, 15 jaar lang, heb ik slaapproblemen gehad. En nu niet meer. Dus het eerste wat ik doe als ik lekker heb geslapen, wat bijna altijd is nu, is dankbaarheid uiten. Dankjewel voor de heerlijke slaap. En dan sta ik op met mijn ene been uit bed en mijn andere been uit bed. En ik probeer me te verbinden met de aarde. En dus niet op de automatische piloot te sloffen. Nee, hallo wereld. Dankjewel voor de heerlijke slaap. Dankjewel voor de mooie nieuwe dag. Welkom wereld, welkom lichaam. En dan is het eerste wat ik doe, even naar het toilet. En dan pak ik mijn yogamat en rol ik die uit. Nou, we hebben echt sinds begin juni fantastisch weer in Nederland. Dus elke dag open ik eerst mijn balkondeuren en rol mijn yogamatje uit op het balkon. En ik begin met 20-25 minuten yoga. Als het geen mooi weer is, doe ik het binnen in mijn woonkamer. Maar nu doe ik het buiten. Dus ik connect eerst met mijn adem, met mijn lichaam. Ik ben nog steeds in mijn hoofd bezig met, oh, ik ben zo dankbaar voor de heerlijke warme zonnestralen. Want in Nederland hebben we niet altijd mooi weer. Dus elke keer als het mooi weer is, uit ik mijn dankbaarheid voor het mooie weer. Ja, dus de eerste 20-25 minuten in de ochtend ben ik echt bezig met landen op aarde, landen in mijn lichaam, connectie met mijn hart maken. Heel belangrijk, dat doe je door de dankbaarheid, maar ook gewoon door het te visualiseren. En dat is echt wat mij op een hogere frequentie tilt met meer energie, meer inspiratie, meer geluk. Nou, het kan zijn dat jij helemaal geen tijd hiervoor hebt. Daarom zeg ik ook, dit is mijn ochtendritueel. Maar iedereen heeft tijd als die wakker wordt om eerst te bedenken van, oh, welkom nieuwe dag, welkom lichaam, bedankt voor de slaap of bedankt voor iets. Dat
kan in je hoofd. Dat kun je ook doen als je naar de wc gaat. Maar goed, vroeger deed ik dat allemaal niet. Dan ging ik gewoon plassen op de automatische piloot, mijn ontbijt maken, mijn ontbijt eten en werken. En ik zat dus eigenlijk nooit echt goed in mijn lichaam. Maar nu wel, elke dag begin ik daarmee. En dat is echt een game changer voor mij. Ja, en na de yoga doe ik nog kort. Dus heel even een korte meditatie. Echt nogmaals bedanken. En de dag visualiseren zoals hoe ik die dag voor me zie. Wat ik wil doen. Nou, er kunnen altijd natuurlijk veranderingen zijn op een dag. Er kan een tegenslag komen, waardoor je je toch opeens minder goed voelt. Maar omdat je bent begonnen met jezelf aarden en met ontspanning en met een hoge frequentie, kun je dit beter aan. Als je al laag zit in je energie, dan kun je een tegenslag minder goed aan. Maar als je al goed zit in je energie, dan is het heel vervelend, maar kun je het vaak beter aan. Ik in elk geval wel. Nou, ik ontbijt elke ochtend. Sommige mensen ontbijten niet. Iedereen moet doen wat goed voelt voor zijn of haar lichaam. Ik heb geprobeerd intermittent fasting te doen, maar dat werkt niet zo goed voor mij. Ik heb gewoon echt direct 's ochtends honger. Dus ik ga eten maken. En vroeger at ik 's ochtends vaak yoghurt, kokosyoghurt met fruit of zo. En ik dacht, oh, ik ben super gezond bezig. Totdat ik van verschillende mensen hoorde dat eigenlijk voor mij en voor heel veel mensen, het ligt een beetje aan wat voor type je bent, maar dat het vaak beter is om te beginnen met een warm ontbijt. Bijvoorbeeld havermout of soep of een gebakken ei. In ieder geval iets warms. Jouw maag moet 's ochtends ook opstarten en heeft liever iets warms. Want als je iets kouds geeft, kan die niet goed opstarten. En dat geeft later energieproblemen. En ik was altijd moe, dus ik dacht, oké, nou, misschien helpt het als ik warm ga ontbijten. Dus ik maak meestal havermout 's ochtends met fruit en dingetjes. En een andere gamechanger. Vroeger begon ik direct met koffie met cafeïne. Maar ik las later en ik zag filmpjes later dat het eigenlijk beter is om 90 minuten te wachten om koffie of andere cafeïnehoudende dranken te drinken. Nou, gelukkig bestaat er decaf, ja, dus cafeïnevrije koffie. Dus 's ochtends begin ik met mijn ontbijtje met een gewoon lekkere decaf koffie, want ik hou heel erg van de smaak. Ook vind ik koffie zo lekker. En dan als ik al 1,5 uur of 2 uur wakker ben, dan neem ik een koffie met cafeïne. En dat is ook het enige wat ik neem met cafeïne op een dag. Maar vroeger dronk ik nog meer cafeïne op een dag en mijn energie ging dus steeds omhoog, crash, omhoog, crash, omhoog, crash. En nu heb ik dat niet meer. Geen crash meer. Nou, vervolgens begin ik met werken. En daarna begint er een ander ritueel. Mijn doucheritueel. Oh my god, mijn doucheritueel. Ja, ik doe sinds kort 2 dingen onder de douche die mij ook heel erg helpen. Maar voordat ik onder de douche ga, doe ik meestal nog iets anders om me daarop voor te bereiden. Hi guys, welcome. This is a guided breathing session. Relax to the deepest. Lie down, sit down, whatever it takes. Relax. En dat is een korte ademsessie van 11 minuten van Wim Hof. Ik ben begonnen met de Wim Hof methode. Dat is echt een game changer. Dat is echt een game changer. De Wim Hof methode is ademhalingsoefeningen en cold therapy, dus koude therapie. En thuis kun je dat doen met koud douchen. En als je een bad hebt, kun je ook ijsbaden nemen. Nou, ik heb geen bad, maar het beste is om eerst een ademhalingsoefening te doen. Die duurt 11 minuten. En dan ga ik dus daarna onder de douche. En dan doe ik het volgende. Alle energie niet te herinneren. Schrijf met niet zo terug. Ja, lekker. Alle energie hier in mijn handen. Ik wil niet terug. Alle energie. En nu gaan we op kamers.
2 minuten koud. Heerlijk. Ja, dus wat heb ik gedaan? Nou, ik heb me allereerst energetisch gereinigd onder de douche. Dat is ook iets wat me echt heel erg helpt. En ik douche dus 2 minuten koud af. En dat is ook echt, wow, my god, a game changer. Door de kou van het water wordt je stresshormoon of verschillende stresshormonen die gaan omlaag. En gelukshormonen gaan omhoog. En gedurende de dag wordt je hartslag iets langzamer. Dus je ervaart ook minder snel stress. Ja, dus het heeft echt super veel voordelen. Je immuunsysteem wordt ook beter. En als ik onder die koude douche vandaan kom, voel ik echt zo... I'm alive, I'm alive, I'm alive. Ja, het is echt heerlijk, heerlijk, heerlijk. Maar ook het energetisch reinigen is echt heel belangrijk voor mij. En dat gaat over mijn aura, mijn energetische lichaam. Misschien geloof je niet in aura's, dat kan. Ik wel, omdat ik het echt voel. Ik voel gewoon dat mijn aura dingen, energieën opneemt van andere mensen of andere entiteiten. En dat mijn eigen energie soms eruit lekt als ik bij andere mensen ben. En daarom was ik vroeger altijd heel snel overprikkeld, omdat ik al die energieën had van anderen. En aan de andere kant gedraind. Ik voelde me in mijn hoofd vaak gedraind. Omdat mijn energie wegging. Maar nu, dagelijks, reinig ik dus mijn energetisch veld. Door die energieën van anderen terug te sturen naar hen. En mijn eigen energie terug te vragen. En noem me gek of niet, maar ik voel de energie in mijn aura uitgaan. En ik voel mijn eigen energie terugkomen. En ik doe dat energetisch reinigen dus 1 keer per dag onder de douche. En vaak nog 1 keer per dag met Sali. Alle energie die niet bij mij hoort, stuur ik met liefde terug naar waar het vandaan kwam. En mijn eigen energie vraag ik ook terug te komen naar mij. Ja, mijn eigen energie vraag ik om terug te komen naar mij. En ook dit is echt een game changer. Echt waar, het werkt voor mij enorm goed om zo dus mijn energetische energie goed gebalanceerd te houden. Want we hebben het nu over lichamelijke energie gehad, in je lichaam en je hormonen en zo. Maar ook je energetische energie, voor mij is dat heel belangrijk om dat ook op peil te houden. Ja, dan als laatste nog een andere rare gewoonte die niks met per se energie te maken heeft. Maar iets wat ik onlangs ben begonnen is dat ik geen deodorant meer gebruik. Ik gebruikte al heel lang geen normale deo meer, maar altijd van die natuurlijke, zo'n mineraalstick. Want ik dacht dat dat beter was en dat er geen aluminium in zat. Maar ik kwam er laatst achter dat daar aluin in zit. En dat is een natuurlijke vorm van aluminium. Dus nu doe ik zuiveringszout, baking soda. En het werkt echt supergoed. En ik gebruik ook baking soda om gifstoffen van mijn groente en fruit af te krijgen. Want dat wordt bespoten natuurlijk. Dus als ik groente en fruit koop, dan doe ik het thuis eerst in een badje met water, met baking soda. En dan 20 minuten, 30 minuten erin laten en daarna afspoelen. Dan gaan veel van die bestrijdingsmiddelen eraf. En ik doe mijn baking soda ook in een masker, gezichtsmasker. Ik gebruik vaak een detox gezichtsmasker met honing en zuiveringszout. En ja, zoals je ziet heb ik dat vanochtend opgesmeerd en nu heb ik een hele mooie stralende huid. Nou, over stralende huid gesproken. Ik ben ook gestopt met gewoon normaal kraanwater drinken. Vroeger gebruikte ik een filter van Brita om het te filteren. Maar ik ging op een gegeven moment een beetje inlezen en toen kwam ik erachter dat Brita filter toch niet zo heel goed is. En nu heb ik een ander filter gekocht van Berkey. Ook niet per se om reclame te maken. Maar sinds ik dat filter heb en sinds ik alleen nog water daaruit drink,
zijn gewoon mijn puistjes bijna helemaal weggegaan. Ik heb sinds mijn 11e, dus al 26 jaar, acne. Vroeger heel erg, echt mijn hele lichaam zat onder. Maar tot voor kort had ik altijd nog elke dag weer puistjes, heel veel soms. En het bleef maar en het bleef maar en het bleef maar. Maar toen ik dus ben overgestapt en geen kraanwater direct meer uit de kraan drink, maar eerst filter, is mijn huid opeens veel beter geworden. Dus ja, dat is ook een gewoonte van mij, dat ik nu overal mijn eigen gefilterde water mee naartoe neem. Ik drink niet per se water uit flessen, want ik weet nog steeds niet wat daarin zit. En ik ben ook geen voorstander van al dat plastic. Dus ik neem altijd overal mijn eigen gefilterde water mee naartoe. Of mijn eigen thee. Of ik neem zelfs het hele filter mee. Ja, dus dat is ook een beetje een rare gewoonte. Maar het Nederlands kraanwater schijnt het beste te zijn van de hele wereld. Of één van de beste. Maar alsnog zitten er wel sporen in van medicijnen, van zware metalen, van de pil. Dus ook, ja, het heeft niet met mijn energie te maken. Of misschien wel. Ja, misschien zitten er ook wel dingen in kraanwater die ook mijn energie. Ik heb geen idee. We zien het niet. We weten het niet. Maar ik zie wel verschil aan mijn huid. In elk geval. Nou, en dan als laatste, aan het eind van de dag probeer ik ook altijd weer af te sluiten met dankbaarheid. Ja, dankbaarheid is echt een van de belangrijkste dingen. Het heeft ook een beetje te maken met de wet van aantrekkingskracht. Of met manifestatie. Nou, dat is weer een heel onderwerp op zich. Maar daar waar je aandacht aan schenkt, dat groeit of dat trek je aan. Als jij dankbaar bent voor dingen, voor de mooie dingen die je overkomen, dan verhoog je niet alleen je eigen frequentie, je voelt je beter, maar je trekt ook meer daarvan aan. In ieder geval, dat is ook wel wat ik geloof en wat ik ook zelf ervaar. Maar daar ga ik nu niet heel veel verder op in. Als je daar meer over wilt weten, kan ik daar wel een andere keer een video over maken. In elk geval is het alleen al fijn voor jezelf om gewoon aan het eind van de dag te bedenken waar je dankbaar voor bent. Dingen die je hebt of dingen die dag zijn gebeurd. Soms uit ik zelfs mijn dankbaarheid naar dingen die eigenlijk in eerste instantie niet leuk waren, maar die mij dan een les hebben geleerd, waardoor ik nu juist meer weet. Dus ik probeer dankbaar te zijn voor de mooie dingen. Ik probeer dankbaar te zijn voor de neutrale dingen. Of de dingen die voor mij normaal zijn, maar misschien eigenlijk helemaal niet zijn. Dus ik probeer elke dag dankbaar te zijn voor mijn huis, voor het heerlijke eten. Elke keer als ik eet, probeer ik echt dankbaar te zijn voor dankjewel voor dit eten. Dankjewel voor de zon. Dankjewel voor de lieve mensen om me heen. Dankjewel voor de vrijheid. Dankjewel voor wat ik doe met YouTube, met jullie allemaal kunnen bereiken. En dankbaar voor de lessen die misschien niet in eerste instantie altijd even fijn zijn direct, maar die je wel verder brengen als mens. Ja, ik zou echt nog uren door kunnen gaan. Ik vind dit allemaal zo fijn om over te praten. En het is zo interessant om te zien hoe je dus zelf je eigen energie hoger kunt krijgen. Je productiever kunt voelen. Meer kan genieten van het leven en meer geluk kunt ervaren. En dit zijn dus maar een paar kleine dingen die ik nu heb gedeeld. Een paar gewoontes, een paar rituelen die mij hebben geholpen, waardoor ik echt meer energie heb. En nogmaals, het kan zijn dat voor jou iets heel anders werkt. Dus het is niet zo dat wat ik doe, dat voor iedereen werkt. Ik heb ook helemaal niet gepraat nu verder echt over voeding of over beweging, maar bijvoorbeeld bewegen of, weet je wel, voor mij werkt dansen werkt en zingen werkt. Voor andere mensen sporten. Ik hou van naar het strand gaan, naar het bos gaan. Er zijn dus nog veel meer dingen die je kunt doen om je energie en alles te verhogen. Maar ik heb het nu over een paar kleine dagelijkse rituelen gehad. Of dagelijkse gewoontes. En ik ben dus heel benieuwd als jij iets hebt wat jij elke dag doet, wat jou heel erg helpt. Deel het alsjeblieft met mij en met ons allemaal in de reacties. Ja, en dan wil ik mijn dankbaarheid uiten naar jullie. Echt waar, ik ben jullie allemaal fucking dankbaar. Echt heel erg dankbaar dat jullie gewoon kijken naar mijn filmpjes.
deze liken, deze delen. Heel vaak hartstikke lieve en leuke reacties achterlaten. Daar ben ik ook echt zo dankbaar voor. Ik ben er zo dankbaar voor dat ik dit voor jullie mag doen. En dat jullie ook weer wat voor mij terug doen. Namelijk gewoon kijken, delen, abonneren, reageren. Dus dank jullie wel. Dank je wel, universum. Ik ben echt helemaal... Ik voel het. Ik voel het nu in mijn aura. Misschien zie je ook kippenvel. Dat is wat er gebeurt bij mij. Het is echt voelbaar voor mij. Dus in elk geval bedankt weer voor het kijken. Ik zie jullie heel snel in de volgende video.